Hi allemaal, ik wilde even kort iets vertellen over de Hengelende Molen waar ik op dit moment mee vis. We zijn in Noord-Noorwegen, Lofoten, Napstromen. Een van onze topaccommodaties in Noorwegen, in het programma van Corders Travel. En we zijn hier aan het vissen in de Schollebaai, zoals we deze noemen. Dat is bij een accommodatie Napstromen op de Lofoten. En daar zijn we vissen met Extreme Light Tackle. Het mooie daarvan is eigenlijk dat je echt een licht hengeltje hebt. We vissen hier met de Conflict XR hengeltjes, een extreem licht hengeltje. En bijvoorbeeld op de platvis is dat hartstikke, hartstikke leuk om te doen. Daarop heb ik een Pen Clash 2 molentje. Een HS, echt een super molentje. En dat is gewoon hartstikke leuk om mee te vissen. En dan gaan we zo met lichte pilkjes. 40, 50 gram. Gaan we op de gulletjes en op de koolvisjes. En hartstikke, hartstikke lekker. Dat is eigenlijk het enige wat ik even wilde vertellen. Nou, vertel eens wat. Vertel eens wat. Ja, we zitten hier met licht materiaal, hè? Hoeveel lang pilletje? 40 gram? 50 gram? En waarom? Wilde voor zich spreken, zou ik zeggen. Big smile. I think it's a big goldfish. You help him? Nobody can help. Well, he can do it himself. Nice. Oh, nice. Oh! Pas op de hengel. Hier was ik voor gekomen, hè? Good job, man. Even vastpakken. I was come for this one, I told him, before we come. En dan op dit materiaal. Ja. Ai, ai, ai. Ja, hele mooie koffers. Ja, ik weet niet wat ik moet zeggen eigenlijk. Fantastisch. Super sport op het lichte hengeltje. Wilde er niet aan beginnen, toch overgehaald, Raffi. Super. Mooi vis.